Zoom in elke maandag om 8 uur in de avond en de herhaling op de zondag om 6 uur in de avond. Goedenavond, dames en heren kijkers en welkom bij een nieuwe aflevering van Zoom in. Vandaag praten we over veiligheid op de werkvloer. We doen dit in het kader van onlangs herdachte 1 mei, Dag van de Arbeid wereldwijd. Om te kijken hoe het nou staat met de arbeidsomstandigheid in deze tijd. We leven natuurlijk in een hele moeilijke tijd in de hele wereld. De hele wereld heeft te kampen met bijzondere situaties. En zeker als we praten over arbeiders en werkers, zijn er ook nog mensen die het moeilijker hebben, die misschien in deze tijd wel zonder werk zitten of vanwege de omstandigheden niet aan het werk kunnen. Maar desondanks zijn er nog steeds wel mensen die aan het werk zijn en ook die moeten nog steeds veilig blijven. Onze uitzending van vandaag die gaat in principe niet in het bijzonder over corona, maar natuurlijk mag het onderwerp wel aan de orde komen met mijn gasten die ik nu aan u ga voorstellen. Fijn dat u kijkt. U mag natuurlijk ook reageren op de social media kanalen van Supreme als u een opmerking of een aanvulling heeft op de informatie die wij vandaag gaan u presenteren. En natuurlijk, voor het van start gaan, moeten we ook onze sponsor Selflines bedanken dat zij ons weer in de gelegenheid stellen om dit programma aan u te presenteren. Ik heb weer 3 gasten vanavond te gast in dit panelgesprek, die ik nu aan u ga voorstellen en ze direct ook ga vragen om zichzelf nader voor te stellen, zodat ze ook u even kunnen vertellen waar zij mee bezig zijn en wat hun specialisatie is. Als eerste op de rij bij mij zie ik de heer Arnold Hafait. Hij is directeur van Securico en hij specialiseert zich voornamelijk op het gebied van brandveiligheid en ook het geven van EHBO-trainingen voor de werkplek. Meneer Hafait, goedenavond en welkom. Goedenavond. Ik stel voor dat u zichzelf direct introduceert. Gaat u gang. Ja, nou ja, je hebt het al gezegd. Mijn naam is Arnold Hafait. Ik ben gespecialiseerd in brandveiligheid, brandbestrijding, ontruiming en eerste hulp, EHBO. Ja, wij verzorgen trainingen. Dat doe ik al bijna 18 jaar. En ja, dat doen we al 18 jaar lang in Suriname. Dat is het eigenlijk in het kort. Oké, in het kort. Ontruiming, die had ik niet genoemd in mijn introductie, daar komen we zo direct op terug. We gaan naar onze volgende gast en dat is de heer Rodney Chonaman. Meneer Rodney Chonaman die is verbonden aan het Standziekenhuis, is waarnemend hoofd van de ambulancedienst en is ook verbonden aan het Rode Kruis. Goedenavond, meneer Chonaman. Goedenavond, kijkers. Mijn naam is Rodney Chonaman. Ik ben verbonden bij het Slanshospitaal, waarnemend hoofd van de ambulancedienst. 24 jaar daar in dienst en ook verbonden bij het Surinaamse Rode Kruis als instructeur. Als instructeur van? Als instructeur van EHBO. Ja, oké. EHBO-trainingen. Okay. Goed, en tot slot hebben we de dame in ons midden, dat is mevrouw Adjoja. Zij is verbonden aan het Diakonessenhuis en u bent de coördinator van kwaliteit en veiligheid. Heb ik het goed gezegd? Ja, helemaal correct. Ja. Goedenavond alle kijkers. Dank u voor deze gelegenheid, mevrouw Adetta. Mijn naam is Swina Ayodhya, coördinator kwaliteit en veiligheid bij Diakonessenhuis. En ik ben reeds 11 jaar bezig kwaliteit en veiligheid te helpen garanderen binnen het ziekenhuis. Voor zowel de medewerkers als onze klanten. Goed, het is onlangs 1 mei geweest en ik vraag me af hoe er vanuit de werkgever of op de werkvloer zeg maar omgegaan wordt met deze dag. Wordt er daadwerkelijk stilgestaan bij 1 mei en wat dat eventueel zou kunnen betekenen voor de mensen op de werkvloer? Wordt er gedacht aan de brokkelmangs vanuit jullie eigen ervaring? Laat me eerst mevrouw Adjoja de gelegenheid geven om die vraag te beantwoorden. Ja, voor ons is 1 mei sowieso een dag om te gedenken. We staan erbij stil als ziekenhuis. Ook voornamelijk voor onze medewerkers, gezien de speciale of uitdagende situatie waarin ze heden ten dagen moeten werken. Het is een reden te meer om stil te staan bij wat zij bieden aan de gemeenschap in het bijzonder. We kunnen niet veel doen qua financieel en al dat soort zaken vanwege ook de voorschriften van corona niet in het groot met elkaar samen zijn. Maar op onze eigen speciale manier staan we zeker bij stil wat deze medewerkers elke dag eenmaal 24 uur voor ons als gemeenschap neerzetten.
aan arbeidsprestaties. En meneer Tjanaman, hoe is de situatie in het Slans ziekenhuis wat dit betreft? De situatie, hoe moet ik zeggen, het is wel rustig. Want iedereen moet gaan werken, maar met een beetje motivatie om ze op zo'n speciale dag een wens toe te dienen. En dan gaan ze wel wat gemotiveerd naar het werk. Oké. Meneer Hafait, Ja, bij u is het natuurlijk... Ja, sorry hoor, gaat het aan? Ja, want bij mij op de afdeling doe ik dat wel. Ja. Echt dat die mannen echt gemotiveerd naar het werk kunnen gaan. Geef ik ze wel in een groep app een prettige werkdag en nog gefeliciteerd met zo'n speciale dag. Ja, toch wel. Oké, en meneer Hafait, ik hoor het graag van u, want u bent natuurlijk ook werkgever. Hè? Dus onze andere twee gasten die zitten in de werknemerspositie, maar u bent ook werkgever, niet alleen maar dat, maar u komt aan de andere kant ook al bij grotere bedrijven die ook met hun werknemers op een bepaalde manier omgaan. Ja, dat klopt. En ja, wij zijn, ik ben een werkgever, maar ook in de hoedanigheid ben ik van mijn eigen bedrijf ook een werknemer. Dus ik werk ook. Vandaag is 1 mei en vandaag heb ik ook gewerkt. Maar het is een heel klein bedrijf, dus wij staan altijd paraat voor onze klanten. En als onze klanten ons nodig hebben, dan zetten we ons in, ook op 1 mei. Oké. En samen met medewerkers. Oké. Goed. Laten we beginnen te hebben over de algemene veiligheid van de Surinaamse werknemer op de werkvloer. Dan kunt u natuurlijk praten vanuit een perspectief van uw eigen visie, wat u ervan vindt of wat u ervan heeft kunnen merken binnen Surinaamse bedrijven, maar ook vanuit een persoonlijk standpunt. En dan wil ik bij u beginnen, meneer Hafait. Oké, laten we eerst even kijken naar de wetgeving. Als we kijken naar de arbeidswet van 1947, daar staat in artikel 1 dat er in elk bedrijf mensen moeten zijn die EHBO opgeleid moeten zijn. En dat als er een keer een brand uitbreekt, dat er mensen opgeleid moeten zijn om de brand onder controle te kunnen houden en eventueel de mensen uit het gebouw moeten kunnen krijgen. En dat is vanaf 1947. Trekken we door naar nu. Op een gegeven moment is de brandweer hier in Suriname begonnen met zelfredzame groepen. Dat wil zeggen, mensen te trainen in brandveiligheid. Hoe kan je als brand uitbreekt een brandje blussen en eventueel ontruimen. En dat was jaren geleden. En 18 jaar geleden zijn wij begonnen met bedrijfshulpverlening. Bedrijfshulpverlening is een term wat is overkomen overwaaien uit Nederland. En daarin zie je dat mensen worden getraind in het blussen van een beginnende brand. Eventueel ontruimen van een gebouw daar waar een brand is en dat mensen zo snel mogelijk eruit moeten. En natuurlijk ook EHBO, want als er ongevallen zijn, en slachtoffers zijn, moeten de mensen geholpen kunnen worden. En die term is nu ingeburgerd in Suriname. Wij waren eigenlijk het eerste bedrijf die daadwerkelijk met een volledige bedrijfshulpverlening training begonnen. En dat is nu ingeburgerd in Suriname. En sterker nog, er is zelf voorbereiding van wetgeving gekomen. Het ministerie van Arbeid heeft een wetsvoorstel ingediend in het parlement. Als het goed is was het al aangenomen. En alleen de president moest er nog voor tekenen. Okay. Dus, en er zijn heel veel bedrijven die al bezig zijn met bedrijfshulpverlening. Oké. Dus u eigenlijk, als ik goed naar u luister, dan zegt u dat de wetgeving, ook al is het van 1947, dat het nog steeds relevant is van wat er in de huidige situatie wordt verwacht. Ja, het is zeker al, hoeveel, 60 jaar, 70 jaar oud? Het is 70 jaar oud, maar het is nog steeds van toepassing. Okay. Dus in elk bedrijf moeten er EHBO's zijn. Ja. In elk bedrijf moeten er mensen zijn die een brandje kunnen blussen. Dus volgens de wet. Of de mensen de bedrijven zich daaraan houden, dat is punt 2. Oké, dus brandje kunnen blussen, EHBO-opgeleide mensen zijn, dat is een beetje wat de wet voorschrijft qua standaard? Ja, klopt. Zou er in uw perceptie nog iets bij moeten komen op dit lijstje? Ja, want de volledige bedrijfshulpverlening bestaat uit meerdere facetten. Punt 1. Er zal eerst een risico-inventarisatie moeten gemaakt worden van het bedrijf. Dus wat voor risico's zijn in een bedrijf? Ja. Wat voor soort brandjes kunnen uitbreken? Maar hoe ziet je gebouw erop uit?
heb je voldoende vluchtwegen. Dus je zal een hele scan moeten maken. En dat ontbreekt hier in Suriname, dat er gebouwen zijn. Er zijn gebouwen die er heel goed uitzien, voldoende vluchtwegen. Maar heel veel gebouwen voldoen niet eraan. En sterker nog, de gebruikers, daar zie je ook dat de gebouwen, zeg maar, veilig gebouwd zijn, voldoende vluchtwegen. Maar de vluchtwegen zijn op slot. Ze zijn bang dat mensen met spullen ervan doorgaan. En de sleutel is in de zak van de eigenaar of directeur. Dus bij een brand kunnen de mensen er toch niet uit, ondanks dat er voldoende vluchtwegen zijn. Goed, dan het tweede is, in bedrijven moet je een ontruimingsplan hebben. Wat houdt dat in? Dat als er een keer een brand uitbreekt, dat je moet weten wie doet wat bij een brand. Wie gaat blussen? Wie zorgt voor de ontruiming? Wie belt de brandweer? Waar is de verzamelplaats? Wie moet ervoor zorgen dat de mensen veilig eruit zijn? Dat staat in de ontruimingsplan. Daarna heb je ook trainingen. Dus ieder die daar werkt, moet de inhoud van het ontruimingsplan kennen. Want bijvoorbeeld als de sirene afgaat, moet er ieder weten, wat doe je? Moet ik eruit? Moet ik er niet uit? En als ik eruit moet, via welke deur moet ik eruit? Daarna bedrijfshulpverleners. En wanneer mogen ze beginnen te ontruimen? Wie activeert de sirene? Ga zo maar door. Oké, dat is voor het volledig personeel. Daarna heb je ook bedrijfshulpverleners daadwerkelijk zelf. Dat is een groepje mensen, zeg maar de stootgroep binnen het bedrijf. Die als er een calamiteit uitbreekt, dat ze aan beginnen met de brand kunnen blussen. Veilig kunnen blussen. In ieder geval veilig dat zij in ieder geval geen letsels oplopen. En als ze zien van de brand wordt te groot, dan moeten ze het gebouw ontruimen. Op het knopje drukken, sirene gaat af en iedereen gaat eruit. En daarnaast ook als er slachtoffers zijn. Slachtoffers bijvoorbeeld door een brand, of bijvoorbeeld ze moeten mensen uit een kamer halen waar er een brand is. Moeten ze ook kunnen doen. Maar los van brand, als er een bedrijfsongeval plaatsvindt, bijvoorbeeld iemand krijgt een hartaanval, of iemand krijgt een beroerte, of iemand valt van de trap, heeft zijn been gebroken, dan heb je EHBO'ers, dat zijn de frontliners, die in eerste instantie moeten zorgen voor het slachtoffer, dat het niet erger wordt. En in de tussentijd bel je de ambulance. De ambulance komt eraan, maar de ambulance is er pas over 10 minuten of een kwartier. Suriname, in Paramaribo zelf pas over een half uur. Hoe hou je de persoon een half uur lang in leven? Hoe zorg je ervoor dat dat het niet erger wordt? Als er een beenbotbreuk is. Want bij een botbreuk moet je het alleen ondersteunen, zorgen dat het niet beweegt. Dus zo worden de mensen getraind om ervoor te zorgen dat een half uurtje, of in ieder geval de periode dat je wacht op de ambulance, dat het niet erger wordt. Dat hij niet doodgaat. Als je moet reanimeren, moet je hem reanimeren. En als de ambulance eenmaal er is, dan levend overdragen. Dat is een taak. Ja, oké. En tot slot hou je dan een ontruimingsoefening. Want je maakt een heel mooi plan. Ja, alles lekker in orde, maar werkt het wel? En dan ga je oefenen. Iedereen gaat eruit, soms samen oefenen met de brandweer, met de politie. Soms ook met de ambulance dienst worden ze af en toe ook ingezet. En dan pas zie je of het plan werkt. Ja. En als het hier en daar ga je zeggen van oké, dit heeft niet goed gewerkt, ga je nog iets van aanpassen. Dus dat is een volledig BHV-plan. Oké, mevrouw Adjoja, u heeft het gehoord. Meneer Hafait heeft uitgelegd over de wet gaat. Ik kom zo direct bij u terug, want eigenlijk wilde ik weten, u zei er ligt een voorstel van het ministerie van Arbeid om een aangepaste wetgeving in te dienen op dit moment. Dus ik wil wel even weten als dit allemaal in die aangepaste wetgeving staat. Dus daar kom ik zo direct op terug. Maar ik wil wel even weten van mevrouw Adjoja dat inderdaad alle punten die meneer Hafait nu genoemd heeft, ook daadwerkelijk bij het veiligheidsprotocol van de diakonesse en misschien als meneer Tjanaman het weet van het Stadsziekenhuis ook hoort. Ik neem aan dat jullie geen EHBO-training hoeven te krijgen, toch? Ik neem aan dat we als we over ziekenhuizen praten dat de EHBO wel het meest voor de hand ligt bij de ziekenhuizen. Maar nee, dat is niet zo vanzelfsprekend. Nee, toch niet? Vertelt u ons hoor, alsjeblieft, want we gaan daar wel een beetje van uit. Kijk, bij ons in ja. Om een tipje van de sluier te lichten, bij ons in het diakonessenhuis, EHBO'ers zijn er niet vanzelfsprekend. Onder de zorgverleners wordt een bepaald percentage medewerkers jaarlijks getraind en weer bijgeschoold op het gebied van verlenen van EHBO. En ook op het gebied van reanimeren.
Dus we zouden niet ervan kunnen uitgaan dat elke zorgverlener binnen het ziekenhuis sowieso ook EHBO'er is. Dat is dus niet het geval. Verder hebben wij ook een bedrijfshulpverleningsplan, inderdaad. En dat houdt dus eigenlijk in wat meneer Hafait in het kort zo heeft toegelicht. Bedrijfsveiligheid garanderen, maar ook de taakverdelingen. Wie doet wat, wanneer wordt er wat gedaan? Waar gaan we naartoe, waar verzamelen we, welke actoren komen in actie, zeg maar, op bepaalde momenten. Daar zijn er dus afspraken over. En natuurlijk is het heel belangrijk, het laatste wat hij noemde, de drill, om dat regelmatig met elkaar te doen. Ik moet wel toegeven dat dat niet altijd gebeurt volgens planning, maar er is wel regelmatig, dus hoe zal ik dat zeggen? Dat men wordt geattendeerd op de protocollen ten aanzien van bedrijfshulpverlening. Ja, Oké. maar de grote drills met alle actoren als ambulance, politie en brandweer erbij, dat zou in principe regelmatiger moeten dan wij momenteel doen. Dus het is wenselijk om dat regelmatiger te doen. Maar u heeft het gehoord van meneer Hafait, hè, wat er ongeveer op het lijstje moet komen. Behalve dus brandveiligheid, EHBO-trainingen. Het ging ook om een risicoanalyse die gemaakt moet worden, een ontruimingsplan en een oefening, daar heeft u het net ook over gehad. Zijn er uit uw ervaring nog meer punten die toegevoegd zouden moeten worden aan dit lijstje, waarop er gelet zou moeten worden als we praten over bedrijfsveiligheid? Ja, bedrijfsveiligheid is heel ruim, want er valt ook een groot deel buiten het bedrijfshulpverleningsplan. Het bedrijfshulpverleningsplan komt eigenlijk in beeld wanneer er zich een incident voordoet of een calamiteit zich voordoet. Maar op de dagelijkse werkvloer, tijdens de dagelijkse werkzaamheden, is er ook heel wat dat met betrekking tot veiligheid te maken heeft, dat komt bijkijken. Kijk, bij ons in het ziekenhuis hebben we dan bijvoorbeeld het lab. Daar werken we volgens bepaalde veiligheidsprotocollen. De zuurkasten en zo moeten voldoen aan de randvoorwaarden, zodat de medewerkers veilig het werk kunnen doen. Bij het oplossen van chemokuren moet er een lafkast zijn, die moet voldoen aan de randvoorwaarden om het veilig genoeg te kunnen doen. Maar ook het simpele verlenen van een injectie. Daar kunnen er prikaccidenten optreden. Wat zijn de veiligheidsprotocollen die daarin acht genomen moeten worden door de medewerker? Maar dan hebben we daar ook de centrale keuken, brandveiligheid. Is er een brandbeacon in de buurt, weten de mensen wat er gedaan moet worden als een pan vlam vat. En dan weer bij de technische dienst heb je dan weer andersoortige veiligheidsaspecten die een rol spelen tijdens de dagelijkse werkzaamheden. Dus het is heel ruim. Veiligheid is heel ruim. Ja, maar in We principe... kunnen er echt een hele dag over praten. Maar uw afdeling is dus wel belast met alle protocollen op al die andere afdelingen waar u het nu over heeft. Want dat is natuurlijk wel ziekenhuisspecifiek, hè? Ja. Dus het gaat dan wel om een bepaalde... Ja, we zijn ziekenhuisbreed, zijn we verantwoordelijk. Ja. Ja. En niet alleen maar dat, omdat jullie natuurlijk ook verantwoordelijk zijn voor mensenlevens. Dus het is niet alleen maar voor de werknemers op de werkvloer, maar eigenlijk de totale omgeving waarin jullie werken moet aan wat meerdere veiligheidsaspecten voldoen in het totale plaatje. Zeker weten. Ja. Zeker weten, ook vanwege de aard van onze dienstverlening, want je hebt dan patiënten, je hebt babytjes die in de poef liggen of in een babybedje, kinderen weer, maar ook patiënten die niet zelf goed ter been zijn, bedlegerige patiënten, mensen die net van de OKA zijn, IC-patiënten. Het zijn allemaal mensen die extra hulp nodig zullen hebben in geval van eventuele ontruiming. Ja. Dus ja. het is wat ingewikkelder. Daar wordt het inderdaad wat ingewikkelder als we het hebben over ontruimingsprotocollen. Ja. Oké, meneer Tjaneman, we zijn heel benieuwd hoe het bij u eraan toe gaat op de werkvloer bij de ambulance dienst. Bij op de ambulance dienst, of laat ik zo zeggen, in het ziekenhuis, is niet iedereen EHBO getraind. Ik ben nu bezig om zo'n plan uit te zetten, zodat ik de meeste personeel ook die training kan geven. Want bij de poort en bij de opname kom je ook met de patiënten aanraking. Als er wat gebeurt, moeten ze ook kunnen weten wat ze moeten doen en handelen. Want ik ben niet eenmaal 24 uur in het ziekenhuis. Want normaliter wordt mij gebeld. Hey John, kan je even snel komen als iets hier gebeurt? Ik zeg ze altijd, ik ben niet altijd daar. Dus ik heb een plan voor het ziekenhuis, zodat ik
personeel alvast kan trainen op EHBO. Maar op mijn afdeling heb ik wel ervoor gezorgd dat mijn personeel zo veilig mogelijk moet werken. Transporteren van patiënten van punt A naar punt B. En vooral het veilig rijden. Het ongeluk schuilt in een hoekje. Want wij zijn bezig met transporteren. Ja. Heel voorzichtig zijn. Want in het verleden hebben we wel wat dingen meegemaakt in het verkeer. En dat wil ik niet meer meemaken. Maar ja, het ligt niet aan ons. Het ligt ook aan de medemensen op straat. Want, normaal ziet men de ambulance gewoon, oké, schuif maar op en we komen. Maar ik zorg er wel voor dat mijn personeel veilig moet rijden in het verkeer naar punt B. En ik zeg ze altijd samen uit, samen thuis. Wordt er wel genoeg rekening mee gehouden, volgens u, met de ambulancediensten als ze zich op de openbare weg begeven door de weggebruikers? Helemaal niet. Helemaal niet. De weggebruikers Hoort willen... iets aan onze opvoeding, hoor. De weggebruikers willen eerder de plaats B van ons eerder bereiken dan wij. En hebben we een probleem in het verkeer. Ja. En daarom moeten wij ervoor zorgen dat wij niet moeten gaan storen aan het rijgedrag van andere weggebruikers. We moeten concentreren op onze veiligheid. Ja. En dat zeg ik elke dag aan mijn personeel. Ja. Heb je haast in het verkeer? Rij gewoon volgens de verkeersregels. Al hebben we op papier voor een bijzondere transport voorrang en we mogen vrij rijden. Doe dat niet. Rij gewoon volgens de rijwet. Ja, wat zijn de veiligheidsvoorschriften waarmee uw personeel te maken kreeg bij het uitrijden? Uitrijden, alvast ze moeten kijken voordat ze uitrijden, of laat me zo zeggen. Wanneer ze de dienst hebben overgenomen, moeten ze de dienstwagens checken. Als de dienstwagens correct zijn, alles in place staat. Want als je een ambulance gaat starten en pas hij wil starten, dan betekent je de dienstauto niet gecheckt. Of misschien heb je een platte band. Dus wanneer je de dienst wordt overgenomen, moeten ze alles goed overnemen. En als ze gaan uitrijden, erop letten dat iedereen die achterin zit, de verpleging, ook hun gordel aan heeft. Hij zijn gordel aan heeft. Voor het vertrek goed uitkijken, want er kunnen mensen voor de ambulance lopen of achter de ambulance. Dus echt eerst kijken naar je omgeving en dan mogen ze uitrijden. En wat op de plaats van bestemming, want je weet natuurlijk niet in wat voor situatie je belandt als er een ambulancedienst wordt gebeld. Hè? Kijk, als je het gewoon over het transport van de ene plek naar de andere plek praat, prima. Maar als er een ambulance moet uitrukken voor, noem maar wat, een aanrijding, of zoals bijvoorbeeld meneer Hafait het aangaf van brand, dan weet je niet wat je op de plek aantreft. Nee. Hoe zijn jullie voorbereidingen om je goed te kunnen voorbereiden op wat je op de plek aantreft? Wij van het ziekenhuishospitaal rijden niet uit voor aanrijdingen of voor andere ongevallen, maar mocht het zijn dat we worden ingeroepen, moeten de heren altijd eerst naar hun eigen veiligheid kijken. Als de plek niet veilig is, moeten ze niet doorgaan naar de plek van ongeval. En ik heb het ook altijd gezegd, ze moeten altijd van het ernstige uitgaan. Je krijgt een call, zet een beeld voor je, het is het ergste, laten we letten op onze veiligheid. Als zij aankomen op de plek van het ongeval of van een brand, op een afstand kan je het al waarnemen. Niet veilig, stop. En niet verder zolang de politie de plek niet veilig vrijgeeft voor ons. Oké, dat kan het natuurlijk soms best wel moeilijk maken. Hè? Want je kan bijvoorbeeld ook wel zeggen van oké, is goed, ik voor mijn eigen veiligheid. Maar ja, soms moet je natuurlijk ook je eigen veiligheid op het spel zetten omdat je in een hulpverlenend beroep bent. En de ander, misschien niet zozeer in uw geval, aangezien er alleen maar wordt uitgereden voor transport van de ene locatie naar de andere. Maar als je, denk ik, in zo'n ambulance dienst zit, en je moet inderdaad te hulp schieten bij ongevallen of bij bijvoorbeeld bij een brand. Dan is het natuurlijk wel vaker de risicovraag van wacht even, in hoeverre stel ik mijn eigen veiligheid op het spel om inderdaad een ander mens leven te redden. Ja, maar ik blijf erop hameren. Zolang het niet veilig is, gaan we niet. Het is wel, een beetje... Ja, het klinkt een beetje hard, hè, want andere mensen hun veiligheid staat wel op het spel. Het is hard. Men gaat zeggen, we denken egoïstisch. Maar als het niet veilig is, kunnen we niet gaan.
als ik een ongeluk, als ik ga en ik krijg een ongeluk, wie gaat mij helpen? Dus eerste veiligheid, dat staat op de eerste plaats voor mij. Ja, oké. Als de Ja, politie zegt, is vrij, ik denk dat inderdaad wel mensen zullen zeggen, ja, oké, is goed, maar we hebben jullie hulp nodig om ons te redden. Dus wat about? ja, wie gaat mij redden? Ja, Op dat moment heb je niemand. ja, oké. Dus het is wel hard. Het zijn harde Ja. keuzes die we moeten maken. Ja, zeker wel. Ik kan me voorstellen dat inderdaad dat wel een gedacht wordt. Maar ik kom even terug op mijn eerste vraag, meneer Havaid. Want u zei dat er op dit moment wetgeving op tafel ligt om aan de president aangeboden te worden. Hoe ver gaat de nieuwe wetgeving? Weet u dat? Misschien bent u ervan op de hoogte. Hoe ver de wetgeving gaat die er nu ligt? Ja, de wetgeving gaat eigenlijk zo ver dat je zegt, eigenlijk de punten die ik net heb opgenoemd, zitten erin. Oké. De 4 punten. Dus los van En de brand en EHBO zit dus ook risicoanalyse, ontruimingsplannen en de drill die gedaan moeten worden als punten erbij. Oké. Mhm. Dat zit erbij. Ik wil even inhaken op het vorige gesprek samen met Rodney. Waar gaat het over? Als het niet veilig is voor de hulpverlener, zo trainen wij mensen ook, dan gaan ze niet. De veiligheid van de hulpverlener staat op de eerste plaats. Als je gaat en je wordt ook slachtoffer, wie komt je helpen? Dus daarin heeft hij groot gelijk. En het lijkt heel cru te zijn. En dat de mensen kijken van, hé, je komt niet. Nee, dan heb je nog een slachtoffer erbij. En dat is niet de bedoeling. Dus wat hij daar zegt, is helemaal waar. Hoor. Ja, maar het kan inderdaad wel, net zoals u zegt, kan best cru overkomen. Het komt heel vreemd over. Hetzelfde geldt ook voor de mensen. Als het niet veilig is, de bevelvoerder komt eraan. En op een gegeven moment met zijn team. En er zitten mensen in het gebouw. Als hij een inschatting maakt dat het gebouw kan instorten door de brand, dan zegt hij ook tegen mensen, je gaat niet naar binnen om mensenlevens te redden. Blijf buiten. Ja. En dat is de inschatting die je moet maken. Dat is dus het uitgangspunt hoe er beoordeeld wordt wat er moet gebeuren. Dus heb je extra offers. Ja. Okay. Maar goed, om terug te komen op je eerste vraag. Het is namelijk zo dat de wetgeving ligt daar. En het ligt bij het parlement. En het is niet zo vreselijk uitgebreid, maar het meeste zit er wel in. Ja, oké, maar u hebben mevrouw Adjoja gehoord, die eigenlijk komt met zo'n lijst van andere protocollen die, weet je, in haar werkomgeving relevant zijn. En zo kan ik me best voorstellen dat er voor elke sector eigenlijk nog meer extra regels of regelgeving of afspraken nodig zijn om de werkplek compleet veilig te houden. Nee, dat klopt. Kijk, het is namelijk zo. Laten we het zo beginnen. De wetgever, laten we zeggen het ministerie van Arbeid, is de trekker daarvan. In eerste instantie kijken ze naar veiligheid. En dat was al jaren zo, vanaf de vorige eeuw en misschien eeuwen daarvoor. Veilig werken. Dus mensen moeten met helmen werken. En als je met hoge druk flessen werkt, hoe sla je dat op? In ziekenhuizen, hoe ga je met het een en ander om? En dat staat ook in de wet. Maar pas later is dit erbij gekomen van, als er een calamiteit uitbreekt, wat doe je dan? Dan heb je extra mensen, zoals mevrouw Wena heeft aangegeven, speciaal getraind om als er een calamiteit uitbreekt, dan pas komen zij in actie. Maar met name veilig op de werkvloer, daar zijn hele boeken van geschreven. Hele boeken. Echt dikke pakken. En je hebt ook nog internationale normen, want in de wet, in onze wet ook staat dat we ook mogen kijken naar regelgeving in het buitenland. En die kan je zo overnemen. OSHA-normen, en ga zo maar door. Die kan je zo overnemen, want dat is gewoon internationaal. Een mooi voorbeeld, als je op hoogte werkt, moet je harnas dragen. En in eerste instantie was de regelgeving op 2,5 meter moet je harnas dragen. Maar de nieuwe regel is gekomen en dat is op 1,80 meter moet je al een harnas dragen. Want ze hebben gezien, als je op 2,5 meter naar beneden valt, kan je nog behoorlijk letsel oplopen en kan je zelf dood neervallen. Dus zo zie je dat het hoeft niet per se in de wet te staan, maar je mag regelgeving van het buitenland overnemen. En dan stop je gewoon erin. Ja, dus wat u me eigenlijk daarmee zegt, is dat elk bedrijf ook de ruimte en de vrijheid heeft om zijn eigen regels in te stellen en zich daaraan te committeren op een ander niveau. Het hoeft niet allemaal per se in de wetgeving opgenomen te worden. Dat klopt, dat klopt. Ja, okay. En dat aan de hand van jouw risicoanalyse.
Ja, oké. Mhm. Je kijkt wat voor gevaarlijke stoffen je hebt. Bijvoorbeeld in het ziekenhuis heb je heel veel gevaarlijke stoffen. En in de wereld zijn er heel veel, is er heel veel beschreven. Ook de MSDS'en, tegenwoordig is het een MSD, de Management Safety Data Sheet. Material Safety Data Sheet. En daarin staat precies hoe je bepaalde stoffen moet opslaan, hoe je ze moet verwerken. En als het bijvoorbeeld op je lichaam komt, hoe je daarmee moet omgaan. Dus alles is al beschreven. Dus je hoeft maar op internet te gaan en je ziet het. Ook bijvoorbeeld opslag van gascilinders, drukvaten. Als je bijvoorbeeld kijkt, PGS 15, dan slaat het open en het is allemaal gratis verkrijgbaar. Dus je kan heel veel afzetten. Ja, het lijkt eigenlijk een onderwerp waar mensen niet zo bij stilstaan. Maar veiligheid op de werkvloer is eigenlijk wel een ding. Hè? Als je kijkt naar de algemene beroepen waar we nu over praten. De politie, hoe onveilig het kan zijn op hun werkvloer. De brandweer, hoe onveilig het kan worden op hun werkvloer. Als we nu kijken naar de gezondheidszorg. Dat je toch wel denkt van het is een zorgsector waar mensen komen voor hulp. Maar zeker nu ook grote risico's er gelopen worden door werknemers op de werkvloer. Het is best wel een issue. Ik heb wel gemerkt dat er ook een trend is in de wereld die eigenlijk veel meer kijkt naar veiligheid ten opzichte van een x aantal jaren geleden. Ervaren u dat ook? Dat zeg maar veiligheid steeds meer een belangrijke issue wordt? Ik wil even mevrouw Adjoja weer de gelegenheid geven om die vraag als eerste te beantwoorden. Ja, om daarop in te gaan, net wat u zegt, wereldwijd is er inderdaad een toenemende mate van bewustwording qua veiligheid. Ja. Voor Suriname zou ik wensen, of wens ik dat het eigenlijk meer zou zijn dan het nu is. Dat men iets bewuster zou zijn van zijn eigen veiligheid of dat van de anderen in de omgeving tijdens het werken. De mate van bewustwording is nog niet waar het wezen moet. Dat kan ik wel zeggen, omdat we dat ook dagelijks merken in het ziekenhuis. Je kunt vandaag een veiligheidsprotocol hebben besproken met een groep medewerkers en over een maandje weet men niet meer waar het over gesproken is geweest. En doet men het nog steeds routinematig zoals men het al zeg maar 15 jaar lang heeft gedaan. En soms wordt dat ook zo gezegd, hè, van we doen het al 20 jaar zo, waarom moeten we het nu anders gaan doen? Er is nooit wat gebeurd. Maar er is sowieso technologische veranderingen, bewustwording van ook de klanten. Zij eisen ook dat men als dienstverlener anders omgaat met algemene veiligheid op de werkplek, maar ook op de plek waar men als klant aanwezig is. Ja. Want in het ziekenhuis, het is een werkplek voor mij, zeg maar het is ook een plek waar de patiënt aanwezig is. En die eist een bepaalde mate van veilige omgeving, veilige situatie. Vroeger keek men niet uit naar een vluchtwegplattegrond, exitborden. Men keek er niet eens naar als men ergens kwam. Maar nu merk je van als een patiënt daar zit en bijvoorbeeld een uur moet wachten op zijn of haar beurt voor de behandeling, dat men zit rond te kijken van waar zijn de vluchtroutes. Ik persoonlijk doe dat ook als ik ergens binnenstap. Is er een plattegrond ergens? Waar kan ik naartoe gaan? Dat soort zaken zijn gewoon een must in deze maar ook tijd. andere zaken, zoals bijvoorbeeld zijn hoe zeg je dat? De goede looppaden. Weet je, dat mensen makkelijk de plek kunnen bereiken. Weet je, dat er geen losse tegels en straattegels liggen. Losse tegels zijn of toegankelijkheid met een rolstoel. Toegankelijkheid op een rolstoel, maar dat is echt heel specifiek. Maar ik denk ook aan bijvoorbeeld gladde vloeren bij wanneer er gedwijld is geworden. Vroeger was er gewoon van oké, iedereen dweilt, niemand let op. Maar tegenwoordig merk je dat er wel degelijk bordjes staan en dat mensen wel rekening houden met dat soort aspecten. Dus je merkt wel, althans ik merk wel dat niet alleen maar internationaal, maar ook in Suriname, we toch wel misschien niet zo snel als ze zouden willen, maar dat er toch wel een enige... maar er is wel een zekere mate van groei in de bewustwording. Ja. Dat is wel zo, ja, zeker weten. Dus we gaan allemaal de juiste kant op, denk ik, wat bewustwording betreft. Ja. Maar wij als kwaliteits- en veiligheidswerkers willen altijd dat het toch wel sneller gaat. Ja. Dat men sneller bewust is van de veiligheidsaspecten. Ja. Maar inderdaad, wat u zegt, er zijn heel wat veranderingen met zeg maar 10 jaar geleden. Ja. Of zelfs 5 jaar geleden.
Wordt er op uw afdeling een dossier bijgehouden over de incidenten die op de werkvloer plaatsvinden met de werknemers? Ja, daar zijn we ook mee bezig. We hebben een registratie voor incidenten bij medewerkers, maar ook voor ons is heel belangrijk klachtenregistraties. En klachten zijn van onze klanten, de patiënten. Ja. Die mogen ook een klacht indienen en dat wordt dan jaarlijks geëvalueerd. Hoeveel klachten zijn er binnengekomen, wat voor soort klachten waren dat, maar ook gebeurt dat voor de incidenten. Waren het 20-val incidenten of waren het 10 prikaccidenten? Dus dat soort zaken worden ook geregistreerd. Oké. En meneer Hafait, het kwam erop neer dat ik graag wilde weten, als u misschien een idee heeft hoe het staat met de jaarcijfers in Suriname over ongevallen die op de werkvloer plaatsvinden. Wordt daar ook wat cijfermateriaal op nagehouden? Ja, er wordt wel cijfermateriaal op nagehouden, maar helaas ken ik die niet. Ik heb wel oude cijfermateriaal. En, Ja. en dat is maar eentje hoor. En dat is dat we 1,5 doden per maand hadden. Ja. We praten over 18 per jaar. Ja. En het komt met name uit de bouwwereld en mijnbouw. Kleine mijnbouw. De bouwwereld, mensen werken op hoogte, dus vallen van hoogte. En in de mijnbouw, het inkalven in de mijnen. Mensen worden bedolven door het zand. Ja. Dat waren de 2 grootste oorzaken. Oké, maar je zou toch wel denken, want als we praten over mijnbouw, dat zeker de grotere bedrijven die werken in de mijnbouw, dat zijn veelal de multinationals, de mensen die dus zeg maar in Suriname werken, maar hun hoofdkantoor ergens anders hebben. En daar zijn er toch wel andere standaarden die er gehanteerd worden voor hun werknemers. De standaarden zijn op wereldniveau hele hoge standaarden. Ja. Echt hoge standaarden. Dus je merkt het ook. Een van mijn klanten zit ook in de mijnbouw. En dat is een wereld van verschil in Suriname. De ene deel van Suriname, daar werken ze echt op padslippers, korte broek en zonder helmen. En aan de andere kant hebben ze alle toeters en bellen. Echt alles wat je in de wereld kan vinden, vind je ook in Suriname wat op het gebied van veiligheid. Veilig werken. Maar ook met alle regels erbij. En alle protocollen erbij. En er zijn een paar bedrijven in Suriname die werkelijk op die manier werken. Er zijn wel een paar. Oké. Om het toch maar over de elephant in the room te hebben. En het is op dit moment natuurlijk het corona gebeuren. Want dat legt natuurlijk een enorme druk op mensen die werken in die gezondheidssector. Omdat ik keek daar even naar mevrouw Joja en meneer Chanaman. Hoe je het ook draait of verkeerd, corona brengt gewoon een extra enorme druk en risico mee voor de mensen op de werkvloer. Ik heb niet het idee dat jullie extra trainingen in place hoeven te brengen. Ik denk dat de gezondheidswerkers als eerste wel ervan op de hoogte zijn hoe precair de risicosituatie kan zijn in deze hele coronasituatie. Hoe gaan jullie op jullie eigen plek binnen die gezondheidsorganisatie om met dat risico? En dan wil ik eigenlijk meneer Chanaman toch wel vragen, omdat u voornamelijk bezig bent met het transport van mensen die besmet zijn. Dus u komt als eerste in aanraking met risico op dit stuk. Ja, moet even zuchten. Maar het is een groot risico die wij ook op onze schouder dragen. Ja. Want we komen sowieso met positieve patiënten in contact. En we krijgen wel onze PPE om aan te trekken. Echt ons veiligheidspakje krijgen we om aan te trekken. Maar je blijft minstens 2 uur erin. En dat is niet zo comfortabel voor ons. Na het transporteren van je patiënt ben je nog niet klaar. Dan zit je alleen om je auto te desinfecteren. Echt helemaal goed reinigen voor de volgende rit. En als je klaar bent, dan ben je moe. Dan zou je bijna een beetje uitgebrand voor de dag. Dus als je 2 patiënten transporteert voor de dag, ben je al helemaal uitgebrand. Maar het is een groot risico, want na je werkuren moet je naar huis gaan. En dan zit je met vele vraagtekens. Ben ik besmet geraakt?
of ben ik niet besmet geraakt. Dus je gaat met 2 harten ga je weer terug naar huis. En want dan ga je blijven niet om de veiligheid van je medemens thuis. Ja, Dus als je thuis bent aangekomen, moet je buiten baden. buiten Voordat je baden. weer, ja, buiten baden, voordat je weer in huis gaat. Dus moet je echt goed ontsmetten buiten. Maar het is een zware Buiten taak. baden, in de hangmat slapen. Ja. Het is en blijft een zware taak voor ons. Dat, behalve coronapatiënten heb je nog andere luchtweginfecties, ziektes. Want men vergeet dat TBC, vergeet men. TBC is ook even gevaarlijk als corona. Dat is in mij ook zo. En die gedeelte vergeet men niet. Iedereen is nu gefocust op corona. Ja. Maar wat about TBC? Je hebt nog andere luchtweginfecties. Ja. Dus, Ja, nou ja, ik voor ons is bedoel, het, we kunnen binnen die gezondheidszorg kan je honderden risicofactoren Ja. opnoemen. Als je praat over mensen die bestraald moeten worden, als je praat over mensen die hoe noem je dat, x-rays, foto's moeten maken. Ja. En dergelijke. Ik denk ook aan, ik weet niet hoe gevaarlijk bestraling is van MRI-apparaten en dergelijke, dus onderzoeksapparaten en dergelijke. Ik bedoel, noem het op. The list goes on and on. Dus ja, het is toch wel, je staat er niet bij stil hoeveel er eigenlijk risico genomen wordt en mensen worden blootgesteld aan risico's op hun werkvloer. En ik denk dat bij de gezondheidszorg het extra is. Maar ja, niet alleen gezondheidszorg. Maar ja, de gezondheidszorg is toch wel, want dagelijks, je moet dagelijks MRI's doen, je moet dagelijks röntgenfoto's maken, je moet dagelijks onderzoeken afnemen, dagelijks bestraling. Kijk, wanneer je praat over de brandweer, er is niet elke dag een brand. Met alle respect voor de brandweer hoor. De politie lijkt me ook inderdaad vrij risicovol wat hun werk betreft. Maar zo heb je dus die beroepen die inderdaad wat meer of wat minder een risico lopen op hun werkplek. Ja. Hoe houdt uw team ook mentaal daar? Want je zei het aan het begin wel, van je ondersteunt ze wel mentaal op die 1 mei, je geeft ze een push en een power, maar het is het hele jaar door en we zitten nu al aan onze 14e maand. Ja, dus wat ik wel doe, ik heb elke ochtend wel een briefing met ze. Ik blijf die briefing elke ochtend met ze hebben, hoe we te werk moeten gaan per dag, want soms zijn de bestellingen voor transport van de patiënten een dag van tevoren al. En dat vraag je naar informatie wat voor soort patiënt is het. Dan weten we hoe we de transport moeten laten geschieden. En na 3 uur, dat doe ik weer bij afsluiting, weer een briefing met ze. Hoe was de dag? Hoe vond je het? Het is echt een beetje motiverende gesprekken met ze hebben. Zodat ze de volgende dag weer kunnen komen met een prettig gevoel aan het werk. Ja. Maar ik blijf wel hameren op onze veiligheid en met een beetje met wat gebed en moeten ons werk voordoen. Ja, we hebben ervoor gekozen. Ja, om toch wel het hart van de mens op de eerste plek plaatsen. Ja, oké. Mevrouw Adjoja, hoe staat het met de extra coronamaatregelen die er ongetwijfeld ook genomen moesten worden in het Diakonesse ziekenhuis bij u? Ja, dus bij ons geldt ook hetzelfde. We hebben ons gecommitteerd aan het opvangen van suspect coronagevallen. En ziekenhuisbreed hebben in het bijzonder crisisteam. Er is een crisisteam opgezet. De mensen zijn intensief geïnformeerd middels awareness sessies, maar ook instructiesessies, hoe om te gaan, eigen veiligheid op de eerste plek. Hoe stel je jezelf in veiligheid? Hoe zorg je voor veiligheid van je medemens als je in aanraking komt? Maar ook dat stukje hygiëne dat erbij komt kijken, handen ontsmetten regelmatig. Als je van ene patiënt naar een andere patiënt gaat, daarover is er zijn er heel veel informatiesessies geweest met alle medewerkers ziekenhuisbreed. Omdat het heel belangrijk is dat wij als dienstverleners eerst op de hoogte zijn van wat er verandert ten opzichte van de normale dagelijkse werkzaamheden, alvorens je dienstverlening zo optimaal mogelijk kunt verlenen. Ja. Is er een grote verandering geweest voor coronatijd, na coronatijd, met betrekking tot het handhaven van de veiligheidsmaatregelen?
ja, er is wel een enorme verschuiving of aandachtsverschuiving waargenomen, zeg maar. Iedereen is nu gefocust op corona, zeg maar. En het is ook vanzelfsprekend hoor. Het is niet vreemd dat men zich daarop focust. Maar het leidt wel ertoe, vaak genoeg ertoe, dat men de normale veiligheidsvoorschriften een beetje achterwege begint te laten. Omdat men zo in die stress is, onder druk is van hey, corona. Of als er een coronapatiënt komt, let men echt daarop veiligheid, PPE aan, ontsmetten en ja, de regels volgen. Maar men vergeet dan in die drukte soms andere ook heel belangrijke veiligheidsvoorschriften. Ja. En dat is eigenlijk de druk die corona met zich meebrengt. Ja. De mensen werken onder een enorme stress, dag in dag uit, eenmaal 24 uur. Het is niet vreemd voor ons allemaal dat we met een tekort aan personeelsleden zitten in het ziekenhuis, in de ziekenhuiswereld. Dus met man en macht wordt er gewerkt, maar het gaat zijn tol ergens eisen. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Ja, zeker wel. Want hoe je het ook dat of keert, de situatie in Suriname op dit moment wordt er niet beter op. En dat wil wel zeggen dat er nog een grotere druk op het gezondheidspersoneel komt te staan. En ze moeten daardoor ik moet er wel bij verder beveiligen, zeg maar. Tot hoever dat mogelijk is. Hoor. Ik moet er wel bij vermelden hoor, mevrouw Miranda, dat ondanks alles, hè, de medewerkers toch dagelijks aan het werk komen, met een laag elkaar proberen te motiveren en op te peppen van hey, we gaan het voor. En eigenlijk niet laten merken aan de patiënt of aan de buitenwereld wat er in hun wereldje omgaat. Men probeert echt zijn of haar beste beentje bij te dragen. Ja, nee, het is zeer bewonderenswaardig hoor. Wat de gezondheidswerkers, zeker de mensen die echt, zeg maar, de frontlinie-medewerkers. Ja, precies, direct met de patiënt. Het zijn echt engelen op twee benen hoor. Ja, Zonder vleugels, maar het zijn echt engelen op aarde. Zeker weten. U heeft niet direct met corona te maken natuurlijk. Bij onze andere twee gasten is corona een heet hangijzer op de werkvloer. Maar natuurlijk als burger heeft u er ook mee te maken. U bent ook verantwoordelijk voor uw personeel en voor uzelf op de werkvloer bij anderen. Wat is de impact die corona heeft gehad op uw werkuitvoering, op uw werkvloer? Op mijn werkvloer eigenlijk niet zo heel erg veel. Wij werken sowieso volgens de corona-normen. Bij ons gaan trainingen ook wel door. Eigenlijk nog heel veel meer zelf. Je merkt er gewoon dat veel bedrijven, en het klinkt heel raar, in coronatijd juist richting safety gaan. Veilig werken. Aan de ene kant veilig werken, dus de brandveiligheidstrainingen die gaan gewoon door. Maar wij werken natuurlijk als mensen bij ons komen met mondkapjes. Ramen zijn open, deuren zijn open, dus ventileren van het gebouw. We blijven ook niet al te lang in de ruimte, dus de ruimte wordt constant geventileerd. Handen wassen, toiletten ook worden constant schoongehouden. Maar we merken wel dat, nogmaals, dat bedrijven, met name in deze tijd, meer aandacht besteden aan veiligheid. En waarom ook? Omdat de olieindustrie op gang komt. De olieindustrie, de goudindustrie. Dus, en de olie- en goudindustrie, die eisen gewoon dat er veilig wordt gewerkt. En die eisen gewoon dat er mensen EHBO getraind zijn. Ook een BHV, dus een brandje kunnen blussen. Dus ja, het klinkt heel raar, maar heel veel werk. Heel veel werk. Ja. Oké. En ook binnen de EHBO heb je ook een coronaregels. Hoe kan je veilig iemand helpen in coronatijd? Er zijn natuurlijk, je moet het zo zien, EHBO, de moderne EHBO bestaat langer dan 100 jaar. En alles hebben ze in één grote database gestopt. En constant wordt de database bekeken. En
wat is nog goed, wat moet verbeterd worden en wat moet je eruit halen. Corona is er natuurlijk helemaal erin gestopt. Bijvoorbeeld bij reanimeren gaan we niet meer blazen. En wat hebben we nog meer? En, op afstand gaan we mensen helpen. Dragen van handschoenen, dragen van mondkapjes. Dus er is binnen de EHBO-wereld is er ook heel veel veranderd. Om te kijken als iemand bijvoorbeeld ademt. Vroeger zetten we onze oor bij zijn neus om te kijken en te voelen en te luisteren. Maar tegenwoordig doen we dat niet meer. We kijken gewoon naar de buik. En Ronnie weet er alles van. Ja, dus ja. Ja, zal ik kijken naar de buik, ja. Kijk, als het dus- op en neer gaat. Ja, dus de regels zijn ook veranderd wat dat betreft. Dus de hele wereld is in beweging. En ja, als trainer, Roddy en ik, we houden onze stof gewoon bij. Dus je moet je stof bijhouden. En we moeten de mensen ook zo trainen. Want als ze in actie komen, moeten ze ook veilig naar huis kunnen. Zonder besmet te zijn geworden. Dus je moet meegaan met je tijd. Oké, dus die EHBO-training is dus in principe ook gewoon helemaal aangepast. Het is volledig aangepast. Volledig aangepast. 100%. Dus EHBO, natuurlijk, je hebt slachtoffers en de slachtoffers moeten geholpen worden. Zo bijvoorbeeld slachtoffers die naar het ziekenhuis gaan, die moeten geholpen kunnen worden. Ja toch, volgens alle regels. Maar op straat, de EHBO'ers binnen de bedrijven, moeten ook conform de regels werken. Want je kan niet zomaar iemand laten liggen en zeggen, ja, ik doe er niets mee in verband met corona. Ja. Je moet hem helpen. Nee, oké, dat klopt. Oké, goed. We zijn een beetje aan het einde gekomen van ons programma. Ik vind één belangrijke vraag die ik nog wil stellen. Wat moet er nog veranderen, los van de punten die we al genoemd hebben? Ik noem ze weer even op. Risicoanalyse die gedaan moet worden voor bedrijven, ontruimingsplannen en ook de drills die gedaan moeten worden, de oefeningen voor het bedrijf. En ik stel me zo voor dat het ook wel goed zou zijn om een organisatie, en ik denk dat die organisatie onder het ministerie van Arbeid zou moeten vallen, steekproefcontrole zou moeten uitoefenen bij bedrijven van heb je alles in place, heb je alles in place. Dus dat lijkt me een essentieel onderdeel van een controlemechanisme van hebben alle bedrijven in ieder geval alles in place. Iedereen kent zijn rol, iedereen weet wie gebeld moet worden in welke situatie, bij welke calamiteit. Iedereen moet eigenlijk gewoon alles op een rij hebben. Ik denk dat het ministerie dat moet doen. Dus laten we aannemen dat dat inderdaad de wenselijkheid is. Wat is voor jullie nog meer belangrijk waarop er gelet moet worden overal als men praat over veiligheid op de werkvloer? Mag ik eerst meneer Chanaman het woord geven? Bij het Stadshospitaal zou men echt de regels echt moeten nemen. Er zijn regels voor echt veilig werken en moet echt de controle komen. De waardering naar het personeel moet wel ook komen. Vooral wat men vaker vergeet is het ambulancepersoneel. Met woorden de drivers. Men vergeet de drivers. Voor mij is het gewoon alle ambulance drivers moeten ook gewaardeerd worden als hoe men de frontlinies waarderen. Die ze noemen frontlinies en dat is de verpleging. Maar ze vergeten de drivers. En als je die de waardering geeft, dan gaat het werk veel beter uitgevoerd kunnen worden. Ja. En de veiligheid. Oké. Dus ik weet niet wat precies de definitie van frontlinie is, maar voor mij is een driver uit de ambulance wel een frontlinie. Maar nogmaals, het is mijn eigen. Ja, en die gedeelte vergeet men. Ja. Men vergeet die gedeeltes. Oké, dus u zegt eigenlijk wat meer waardering voor de mensen. Ja. Dat zou op zijn plek zijn voor de werkers op de vloer. Ja. Ja, op de werkvloer. Oké. Het is een heel belangrijk punt, hè, want ook dat kan natuurlijk mentaal aan je vreten, waardoor je werk niet meer goed uitgevoerd kan worden. Ja, want het is echt stressend werken nu. Vooral nu is het echt stressend werken. Nu valt zeker weten er veel te zeggen over alles wat er binnen de gezondheidssector aan het gebeuren is. Mevrouw Wina, wat is volgens u nog meer wenselijk om de veiligheid op de werkvloer te kunnen verbeteren in uw omstandigheid? Ik zou eraan willen toevoegen dat de randvoorwaarden aanwezig zijn voor de medewerkers. Met betrekking tot veiligheid in dit geval. Dat de werkgever tenminste zorgt voor de nodige randvoorwaarden.
dat gebeurt ook wel, maar de gezondheidssector kun je niet los van elkaar zien. Dus een ziekenhuis op zich is een niet alleenstaande organisatie. Het is weer verbonden aan een ministerie, in dit geval Volksgezondheid, maar arbeid komt er ook bij kijken. Dus u haalde het net heel mooi aan. Dat inspectieorgaan is heel belangrijk, een veiligheidsinspectieorgaan. Voor zover ik weet is het er, maar in hoeverre het adequaat functioneert, zou ik niet Functionaliteit durven te laten zeggen. ja. Maar inderdaad, controle is heel belangrijk. En ik denk vanuit controle, dus vanuit zo'n controlemechanisme dat goed zou functioneren, zou dat stukje van randvoorwaarden en opvolgen van de protocollen en regels, internationale richtlijnen, normen, dat zou vanzelfsprekend bij komen kijken. Het begint ergens met een stukje controle. En kijk, we hebben natuurlijk onze controlemechanismen intern in elk bedrijf, denk ik zo'n beetje. Wij doen het middels audits. Ja. Maar een extern controlemechanisme is sowieso beter. Ja, maar u heeft het wel over audits, maar ja, omdat jullie een groot bedrijf zijn, die nogmaals veel te maken krijgen met mensenlevens waar er voor verantwoordelijkheid afgelegd moet worden. Maar er zijn zoveel kleine en middelgrote bedrijven in Suriname die het zich waarschijnlijk vaker niet kunnen permitteren of gewoon zeggen, omdat er geen controle is. Hoe worden de maatregelen ook misschien een beetje vrijblijvender mee omgegaan dan eigenlijk zou moeten. Dus de grotere bedrijven, denk ik, hebben wat meer in place dan de kleinere. En er zijn veel meer kleinere en middelgrote bedrijven die ondersteuning nodig hebben. Klopt, ja. En de mensen staan er vaak genoeg niet bij stil, want de ongeluk schuilt wel in een heel klein hoekje. Kijk bijvoorbeeld als je geen veiligheidsschoenen aan hebt tijdens het uitvoeren van je werkzaamheden in een simpele keuken, een cateringskeuken zeg maar. Laten we dat even buiten het ziekenhuis rekenen naar de arbeidswereld. En er valt hete olie op je voet omdat je een open slipper aan had of een schoen aan had, maar geen veiligheidsschoenen aan had. Dan zit je wel met een heel groot probleem en 1 FTE minder voor een bepaalde tijd. Ja. Toch op de werkvloer. Ja. Maar had jij als werkgever kunnen zorgen voor een veiligheidsschoen voor zo'n medewerker, was het ergste waarschijnlijk bespaard gebleven. En dat geldt ook voor allerlei andere soorten beroepen, verschillende uitoefeningsvormen, dat de randvoorwaarden heel belangrijk zijn. PPE van de medewerkers, men moet dat niet onderschatten. Meer aandacht daarvoor zou heel veel incidenten en calamiteiten kunnen besparen. En ook levens sowieso. Ja, oké. De voorlichting kan ook iets meer zijn. We hebben onze government TV-stationen en dat soort zaken. Dat men iets meer gebruik van maakt om voorlichting te geven aan de werknemers. Arbeidstips zie ik wel langskomen, maar echt in depth per beroep, dat we het heel jaar door voorzien worden van informatie, zou toch wel kunnen helpen wat awareness betreft. Oké, heel mooi opgesomd, dank u wel. Meneer Hafay, tot slot u voor deze vraag. Ja, ik ga volledig mee met mevrouw Wena. Dat is heel belangrijk, maar ik wil even een schepje bovenop doen. En dat is law and order. Dat wil zeggen wetgeving en controle. Zal door mevrouw Wena noemen. Ja. Van het ministerie van Arbeid. Het is namelijk zo, wat ontbreekt er hier in Suriname, is het controlemechanisme. Dat is wel aangegeven. Er zijn te weinig arbeidsinspecteurs, te weinig goed opgeleide. Ik heb begrepen dat het PTC bezig is om een HBO-opleiding op te zetten voor veiligheidskunde. Graag dat er zoveel mogelijk mensen daar naartoe gaan, worden opgeleid, dat we zoveel mogelijk veiligheidsdeskundigen in Suriname krijgen. Want we hebben veel te weinig. Die mensen zijn schaars in Suriname. Ook de arbeidsinspecteurs, die moeten worden opgeleid, goed worden opgeleid. Want zij moeten ook zien, ze moeten zien wat er aan de hand is. En ze moeten kunnen optreden. En daarvoor heb je wetgeving nodig. Dus law, wetten en controlemechanismen. En de opleidingen. Want waar zijn de opleidingen? Mensen moeten naar het buitenland gaan om opgeleid te worden. Trek die opleidingen naar Suriname en zorg ervoor dat je heel veel goed opgeleide mensen hebt. En wat zien we als probleem nu? Bijvoorbeeld, de ene zegt van ja, het is duur, maar veiligheid is duur. Nee, het is niet duur. De mensen willen minder voor betalen. In de bouwsector zie je de ene aannemer, die werkt met alle veiligheidsmaatregelen, waardoor zijn prijs omhoog gaat. En die andere werkt er niet mee,
waardoor hij in een goede concurrentiepositie zit, waardoor hij meer werk krijgt. Maar als er nu wetgeving is, dan zal hij moeten voldoen aan die minimale normen. En als ieder aan die minimale normen voldoet, dan is er geen concurrentie meer. Want iedereen moet dat hebben. In ieder Dan geval kan een iedereen- gelijk uitgangspunt hebben. Precies. Ja. En daarmee, als je kijkt in de grote wereld, dan zie je dat in de grote wereld, natuurlijk is het niet 100%, dat men wel volgens bepaalde normen werkt. En daardoor heb je minder bedrijfsongevallen. Bedrijfsongevallen ga je altijd hebben, maar minder. Omdat er law and order is. Ja, of minder ernstig, dat kan ook. Want je Minder zegt ernstig, ja, ja. kleine ongelukjes Minder. kan natuurlijk hier en daar wel gebeuren, maar niet levensbedreigend of... Soms behoorlijk levensbedreigend, want fouten worden altijd gemaakt. ja, Daarvoor ja. heb je het opgeleid en daarvoor hebben we ziekenhuizen. Maar minder. Ja, minder ernstig. Probeer het minder. Als ik het rijtje even langs mag van wat er verbeterd mag worden. Waardering voor de medewerkers heb ik gehoord. De randvoorwaarden moeten geschapen worden door de werkgevers. De personal protective equipment en de gear, die moet door de werkgever beschikbaar gesteld worden, beschikbaar gemaakt worden. Eigenlijk zou het ministerie van Arbeid daar misschien ook protocollen voor moeten kunnen omschrijven. Niet alleen maar voor grote bedrijven, maar zeker voor de midden- en de kleine bedrijven. Want daar schort het nog wel eens aan. En dat zijn toch wel de mensen die ook van huis uit werken. En gewoon in een hele andere omgeving werken. Waardoor het in een minder gecontroleerde omgeving is. Waardoor het voor hun juist belangrijk is dat er wat regelgeving komt. Awareness heb ik ook gehoord. En de wetgeving en controle daarop. Dat zijn toch wel de wenselijkheden. Wat er zou moeten veranderen volgens jullie. Als het gaat om de voorzieningen die getroffen moeten worden om veiligheid op de werkvloer naar een hoger niveau te tillen. Heel even aanvulling. Ja. Die protocollen zijn er, die veiligheidsprotocollen zijn er. Ja, Alleen maar zijn als er er geen geen controle mensen is, die ja, precies. kunnen controleren. Daar gaat het om. het is terecht. Ja, inderdaad. Ja. Dus er valt toch wel een hele belangrijke taak weggelegd voor het ministerie van Arbeid. Want hoe je het ook draait of verkeerd, je menskracht is het belangrijkste wat je hebt in een land. Menskracht om je land verder te ontwikkelen. Dat heb je nodig. En zij moeten veilig zijn, gewaardeerd worden en geschoold zijn. Zodat we inderdaad met z'n allen naar het volgende niveau van kwaliteit kunnen gaan. Klopt. Goed. Dame, mevrouw Adjoja, heren, meneer Hafait en meneer Janaman, mag ik u hartelijk bedanken voor dit zeer interessante gesprek. Ik denk dat het ons toch nog gelukt is om het niet alleen maar over corona te hebben, maar toch nog op een respectvolle dosis corona toch ook even aan de orde te hebben laten komen, want hoe je het dat verkeerd is ook belangrijk. Maar er gebeurt nog veel meer naast corona. Ook op de werkplek, ook in Suriname, wat ook aandacht verdient. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken voor jullie bijdrage en enorm veel succes toewensen. Zeker onze twee gasten die vanuit de gezondheidszorg hun zegje hebben gedaan vandaag. En natuurlijk ook meneer Hafait voor u, want hoe doet u dat verkeerd? Jullie werken wel allemaal in posities of in functies die ervoor moeten zorgen dat mensen veilig blijven. Op elk gebied. Dus heel erg veel succes met de uitoefening verder daarvan. Dankjewel. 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 Nogmaals dank. Ook u bedankt voor het hebben willen kijken naar onze nieuwe aflevering van Zoomer. We hebben het gehad over veiligheid op de werkplek. Natuurlijk ook Selflines dank zeggend voor hun ondersteuning dat deze aflevering weer mogelijk gemaakt is geworden. En mag ik u uitnodigen om verder te blijven kijken naar Supreme TV, onze programmering. En de volgende week met een andere aflevering van Zoom in weer af te stemmen. Nogmaals dank en een fijne kijkavond verder. Goedenavond.